Het is goed warm in Zeeland vandaag. Het Nationaal Hitteplan is in werking getreden, de stranden liggen vol en morgen zouden de records wel eens kunnen gaan sneuvelen. En verder in deze uitzending. Zakken vol dode vogels. En Van der Lijken maakt rentree. Goedenavond. Vlissingen was vannacht de enige plek in Nederland waar de temperatuur boven de 20 graden bleef. En vanaf dat moment werd het in de hele provincie eigenlijk alleen maar heter. Toch moesten de meeste kinderen vandaag gewoon naar school. Het is voor de kinderen de laatste weken in de schoolbanken voordat de zomervakantie begint. En de scholen proberen zoveel mogelijk rekening te houden met de temperatuur. Morgen zijn er wat waterspelletjes voor sommige groepen. En vandaag dus ook wel iets met water. Dus we proberen het wel een beetje nat en gezellig te houden. Verschillende scholen in onze provincie hebben vandaag en morgen een tropenrooster ingesteld. Dat betekent dat de leerlingen tot 12 uur naar school moeten, maar daarna vrij zijn om een beetje verkoeling te zoeken. En wat ga je dan allemaal doen vanmiddag? Naar het zwembad. Vies een lekkertje voor rond de tafel. Het wordt hartstikke heet. Ja, of we gaan gewoon rondjes met elkaar lopen over het schoolplein. Dan gaan we straks naar huis en dan ga ik lekker in het zwembad springen. We gaan naar onze weerman John Havinga bij Cadzandbad. John, in de zon daar, hoe is de dag verlopen? Ja, wat we eigenlijk al hoorden vanochtend vroeg was de temperatuur nog rond de 20 graden. Maar daarna is het eigenlijk heel snel omhoog gegaan met die temperatuur. En net iets voor 12 uur lag die temperatuur al op 30 graden. Uiteindelijk zijn we uitgekomen op 32 graden in Vlissingen tot 35,1 in Westdorpen. En dat is net 10 minuten geleden gemeten. Dat zijn niet de hoogste temperaturen. Het is ook geen dagrecord. Vlissingen heeft op 18 juli 2006 al een keer 33 graden gehaald. Maar goed, dan moet morgen nog volgen. Dus ik snap wel dat er een hitteplan of dat er wat tropenroosters van stal worden gehaald, Floris-Jan. Ja, en voor morgen dus ook een code oranje afgegeven inmiddels. Dus dan zijn die records wel zeker in zicht. Nou, het is in 2019, toen we die 40 graden in Nederland hebben gehaald, waarschijnlijk nog warmer geworden. Want toen kwam het in Westdorpen tot 40,6. Wilhelminadorp kwam toen op 40,3 uit. Ik betwijfel of we die temperaturen morgen gaan halen. Maar het oude record van Vlissingen, wat al een hele tijd staat, is 37,3. Nou, het ziet er uit dat het morgen gemiddeld 38 à 39 graden wordt. Dus wellicht wordt het record van Vlissingen dan gebroken. Maar het zal niet overal echt 40 graden gaan worden en de warmste dag of de heetste dag aller tijden worden. Maar dat het heel erg warm wordt. En dat was het vandaag ook al. Vandaar ook dat het lekker druk is hier op het strand. Zal dat waarschijnlijk ook morgen zeker wel het geval zijn. Want we moeten het gewoon morgen denk ik even rustig aan doen met z'n allen. Gaan we doen, John. Dankjewel. Iedereen moet zich deze dagen een beetje aanpassen. Maar voor de een is het toch net wat zwaarder dan voor de ander. Voor MS-patiënt Frans Kruijf uit Zierikzee is hitte zoals vandaag een beproeving. Mijn hele lichaam wordt trager. Mijn armen gaan zeer doen, mijn benen gaan zeer doen. Gewoon door de warmte. Alles wat ik doe, heb ik vreselijk veel energie voor nodig. En energie heb ik al heel weinig. Dan is het een kwestie van overleven, wordt het dan echt. Als ik hier binnen zit, dan staat de airco aan. En dan kan ik redelijk functioneren. Dus u blijft vandaag en morgen binnen? Tegen de avond, of later op de avond, zal ik misschien nog even buiten komen. Maar de rest is de verwachting binnen. En hoopt u dan dat het gauw woensdag of misschien wel donderdag, dan wordt het nog wat frisser? Daar heel snel, heel snel. En inderdaad, het is gewoon een kwestie van deze dagen overleven. Met dit weer zijn er natuurlijk veel mensen die de verkoeling zoeken van de waterkant. En voor de oplettende badgasten in Dishoek, Domburg en Oostkapelle is er toch iets anders dan andere jaren. Geen prullenbakken meer overal, maar grote centrale afvalcontainers die in alle vroegte makkelijk worden geleegd. We hebben ontwikkeld eigenlijk omdat we zien dat er gewoon een toename is in recreatie. Ja, en dat levert gewoon meer afvaldruk op. En dan, ja, het is niet te doen om extra afvalbakken op het strand neer te zetten. We krijgen van die rijen vol met grijze bakken, dat gaat gewoon niet.
De Stichting Strandexploitatie Veren ontwikkelde zelf de afvalkotten. Grote verzamelcontainers waar het afval gescheiden wordt ingezameld en die machinaal geleegd worden. In tegenstelling tot het legen van de afvalbakken. Het is allemaal handwerk, dus je zit gewoon met de capaciteit van het aantal mensen wat je hebt. Maar ook arbeidtechnisch, omdat het niet allemaal even schoon is en er bijvoorbeeld ook glas zit in die zakken. Waardoor mensen zich snijden. Dus we hadden gewoon een aantal zaken waardoor we zeiden van ja, we moeten nu gaan veranderen. Geen afvalbakken meer, maar afvalkotten, die door de stichting zelf worden gemaakt. We hebben hier geen extra geld voor gekregen, dus dat doen we eigenlijk volledig met eigen middelen. Dus we hebben goed gekeken naar onze eigen bestaande logistieke routes. En de middelen die we zelf in eigen huis hebben. Dus de ontwikkeling, de fabrikage hebben we ook met ons eigen personeel gedaan. Ja, en je moet het eigenlijk zo zien, alles wat we nu minder doen met arbeid aan strandwachten, dat wat er dan overblijft, dat wordt dan misschien extra diesel voor de trekkers en voor materiaal om die afvalkotten te maken. Maar zijn strandbezoekers bereid om verder te lopen? Want er zijn wel een stuk minder afvalpunten op het strand. Ik vind het een leuke oplossing. En ze staan niet gek ver van elkaar vandaan. Dus dat kleine stukje lopen, dat mag ook nooit het probleem zijn. Ja, ik ben een groot voorstander. We hebben zelf in Australië gewoond. Daar heb je helemaal geen afvalbakken. Iedereen neemt daar zijn spulletjes netjes mee naar huis. En zo hou je het allermooiste schoon eigenlijk. Niemand laat iets achter. En zo'n afvalbak nodigt eigenlijk alleen maar uit om rotzooi te maken eigenlijk. En het beste is om het gewoon zelf mee naar huis te nemen. Dus de eerste stap naar helemaal zonder bakken. Vooralsnog staan de afvalkotten alleen op de stranden van Dishoek, Domburg en Oostkapelle. Als we gaan uitbreiden op andere stranden, dan heeft dat wat meer invloed op onze logistiek of financiële stromen. Dus dat is net een wat grotere stap, maar we zouden dat wel heel graag willen. Kortom, meer capaciteit om afval in te zamelen en dus meer afval dat wordt opgehaald. Ja, of het echt wat meer oplevert, weet ik niet. Maar het is wel zichtbaar dat het een verandering heeft op het strand. Misschien even goed om te herinneren, zeg maar, de eerste coronajaren op Dishoek. Ik weet zeker dat er bij Omroep Zeeland ook items gemaakt waren door overlopende bakken aan het eind van de dag. Door gewoon de explosie aan mensen die afval kwijt moesten op het strand. Maar dat hebben we dus nu niet meer. Dus er staat gewoon meer capaciteit op het strand, waardoor het ook gewoon 's avonds schoner blijft. Geen overlopende bakken meer en gewoon een schoon strand, dat is wat iedereen wil. Zakken vol vogels zijn gisteravond geruimd langs de Walcherse kust. Zowel op als langs het water lagen of dreven vogelkadavers, voornamelijk van bergeenden en meeuwen. De vogels zijn overleden aan de vogelgriep. De Stichting Dierenwelzijn Walcheren heeft in totaal ruim 100 vogels geruimd. De overleden bestuurder bij het auto-ongeluk bij Overslag afgelopen vrijdag is vermoedelijk een inwoner van Axel. Volgens de politie is er nog wel DNA-onderzoek nodig om de identiteit definitief vast te stellen. Het voertuig botste rond middernacht frontaal tegen een boom en vloog in brand. Het is echt mega. Het is eigenlijk een beetje bizar hoe druk het nu echt is met de wespen. Het hoogseizoen van de wespen in augustus moet nog beginnen, maar nu is er al veel overlast. De dierenbestrijding heeft er zijn handen vol aan en haalt zo'n 15 à 20 nesten per dag weg. Door de warme winter zitten we nu met de gebakken peren. De nesten die er zaten, die zijn eigenlijk niet kapot gegaan. Of de koningin die is uitgekomen en die heeft gewoon een nieuw nest gemaakt. En dan gaat dit nog meer problemen opleveren na de zomer? Ja, wat we waarschijnlijk krijgen is een tweede leg. Die vliegen uit en zo gaan we alleen maar meer nesten krijgen. Dus ja, het wordt nog drukker. Als die tweede legger inderdaad komt, zitten we nog wel tot november met de wespen opgescheept. Wielrenner Nick van der Lijken zou samen met zijn vrouw de croissanterie van zijn schoonouders in Rotterdam overnemen. En dus besloot de uit Middelburg afkomstige Van der Lijken om in oktober vorig jaar zijn fiets aan de wilgen te hangen. Tot hij vorige week plots weer opdook en tussen de amateurs gelijk de omloop van de Braakman won. Bijna 9 maanden fietste Van der Lijken niet, maar het werd weer tijd voor de 30-jarige renner om zijn schoenen uit zijn tas te pakken. En nu zit hij bij zijn oude club van vroeger, Theo Middelkamp uit Goes. Ja joh, een beetje sfeerimpressie, toch? Ik had eigenlijk het plan om de zaak van mijn schoonouders over te nemen, samen met mijn vrouw. En dat is door omstandigheden eigenlijk iets anders gelopen. En ging de deur eigenlijk langzaam toch weer een beetje op een kiertje staan. Zeker nu ik ook mijn schoonbroertje Michael Zeilaert eigenlijk train.
heb ik toch altijd wel een beetje feeling met de sport gehouden. En ja, nu biedt er eigenlijk toch weer een kansje dat ik het kan gaan combineren. Want ik ga mijn eigen coaching start ik op vanaf dit jaar eigenlijk. Dus ik denk binnen 1 of 2 maanden. En dan ga ik erbij gewoon weer koersen. Vorige week was zijn eerste wedstrijd sinds zijn comeback en direct een 7e plaats in een Belgische koers. Daarvoor, in oktober vorig jaar, reed hij in de Ronde van Drenthe zijn laatste wedstrijd. Ik stopte niet met de sport omdat ik er klaar mee was. Het was meer dat er een andere kans kwam en dat ik dacht van ja, dit is wel het goede moment. Ik had op dat moment niet een stap hogerop die ik wel had geambieerd. Ja, dan maak je gewoon keuzes en ja, daar heb ik nog altijd geen spijt van. Daardoor weet ik in ieder geval wel dat ik nu ik terugkom, zeg maar, dat ik ook even van de andere kant heb kunnen proeven. En ja, hoeveel ik eigenlijk ook weer hou van deze sport. Van der Lijken was tussen 2014 en 2021 profrenner. Hij reed onder meer voor Belkin, Lotto NL Jumbo en Roompot. En hij deed mee aan grote wedstrijden zoals de Ronde van Italië, het Wereldkampioenschap, Luik-Bastenaken-Luik en de Amstel Gold Race. Eigenlijk alles stond in het teken van het fietsen, al vanaf jongs af aan. Ja, en daarbij ineens een hele andere wereld stappen, dat is best wel pittig, maar het was wel een hele mooie ervaring. En ja, daarmee weet ik wel dat ik nu heel erg leuk vind om ook jonge renners te begeleiden. En hopen dat ik ze hoger op kan helpen en iets echt bij kan leren. En ja, daarnaast nog eens even laten zien dat ik toch nog hard kan fietsen. En dat deed hij zaterdag in de omloop van de Braakman in en rond Filipijnen. Op het beslissende moment in de wedstrijd laat Van der Lijken zijn kwaliteiten zien tussen de amateurs. Genoeg voor de overwinning. Want hier is winnaar Nick van der Lijken! Volgend seizoen fietst hij voor een continentale ploeg. De naam wil Van der Lijken nog niet bekendmaken. Wel wat zijn ambities nog zijn. Ik heb altijd al een keer willen winnen in Volta Limburg. En ja, ik heb altijd wel het idee gehad dat ik dat wel echt een van de mooiste koersen vind. Dus dan kan ik dat toch nog eens even een vervolg gaan geven. Dus dan moet er toch maar eens een keer van gaan komen. Ik denk dat ik daar toch eens even weer goed mijn best voor moet gaan doen. Nick van der Lijken! Ja, ik had er denk ik voor gekozen om lekker in het water te blijven. Maar ja, dan was het natuurlijk wel een minder boeiende foto geweest. Veel dieren waren het trouwens met mij eens, zoals dit groepje koeien. Morgen dus die vreselijk hete dag. Daarna wordt het in de loop van de week gelukkig alweer een stukje koeler. En tot zover deze editie van Zeeland Nu. Het laatste nieuws natuurlijk altijd op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u een draaglijke nacht en tot morgen.